Atlete Femke Pluim kwam zaterdag naar Venray om samen met ATV, de Atletiek Unie en Venray Beweegt op zoek te gaan naar de snelste persoon in Venray. Ik kom kinderen enthousiasmeren voor de atletiek. Ja, ik ben hier meer voor de tips en tricks als atleet. Dus dat is nog altijd heel leuk om mensen te voorzien van de tipjes van de sluier. Atletiek is een hele brede sport. Hè? Brede motorische ontwikkeling. Kijk, een voetballer die schopt alleen met de benen, tennis doen met de armen. En bij atletiek krijg je eigenlijk het hele lichaam moet gebruikt worden. Kinderen bewegen veel te weinig. En nou moet ik zeggen dat je dat normaal gesproken wel een beetje terug kan zien in de motoriek van kinderen. Dan denk ik, oh, ze bewegen echt weinig. Maar vandaag de dag doen kinderen het hier echt heel goed. En het is ook met vallen en opstaan. De baan is zacht, dus je kan gewoon gerust vallen en weer opstaan en weer doorgaan. En dat atletiek vanaf jong tot oud gedaan kan worden. Kijk, als je 80 bent, dan ga je geen horden meer doen en polstok springen. Maar gewoon rennen kun je eigenlijk je hele leven blijven doen.